Ja, gewoon staken hè? En schreeuwen van wij eisen respect en kwaliteit. En, nou ja, en gewoon alles wat de jongeren kennen. En ook zelfs dat de jongeren minder worden betaald wegens nou ja, het hard werken. Want dat willen ze dus ook gewoon afschaffen. De stakingsbereidheid is heel groot? Ja, dat is wel goed. Ja? Ja, dat wordt nog wel heel groot. Wij eisen kwaliteit en respect. Ja, die moet misschien nog even oefenen worden, hè? Wat zei je? En ook met de stagiaires dat ze binnen 2 jaar ook worden ontslagen. Ja, dat weet ik net. Nee, daarom dus. Daardoor gaan wij dus ook staken. Het is dik triest. Ja? Wat ze beneden gaan. Ja? Ja. Vertel eens. Nou, ik ben een bepaalde onderdeel net mee eens dat ze horen op bezuinigen. Op minder begaafde mensen. Daarom ging ik mee. Ja. En het is voor mij zelf ook zo. Ja. Iedereen had zijn gebrek. Maar bij Caparen zei je een mooi plakje. Ja, dat gaat wel, ja. Ja. Wat in elk geval zou blijven. Ja, dat maakt hij. Ja. Het is wel de bedoeling dat we met z'n allen gewoon één ding zeggen. Ja. En dan zeggen we gewoon van, wij eisen kwaliteit en... Ja, het moet al even oefenen worden, hè? Ja. Ja, wij eisen respect... Respect en kwaliteit. Juist, wij... ja, wat was het alweer? Wij eisen respect en Wij eisen respect en kwaliteit. Wij eisen kwaliteit. Wij eisen kwaliteit. Wat is dit lang alleen? Voor een beeld. Dus jullie Oh, dat kan ik me ook niet herinneren.